Perla. Ja? Het kind van jou, Maria, dat heeft toch een soort vader nodig. Ik heb hier een geldzak en die deel ik met je. Hoe kom je eraan? Dat heb ik gevonden. Waar? In een put of in een rivier. Of ergens in het bos. Geen idee van wie dat zou kunnen zijn. Er zijn mensen die vanzelf weten waar het op aankomt. En die alles voor niets krijgen. Neem mijn broer Jasper bijvoorbeeld. Die wist dat hij in Noordinga een vrouw had. Dat ze blond haar had. En een moedervlek boven de ene wenkbrauw. Kuiltje boven de andere, blauwe ogen. Bruin of groen. Volle lippen. Perfecte neus. Hij hoeft haar alleen nog maar te gaan halen. Ja, toch Cecilia? Wat weet jij van Cecilia? Ik weet dat jij en zij samen waren en dat de priester jullie de zegen. Ja, dat weet ik. Dat was toch voor altijd? Nou, niets kan voor altijd zijn. Dat weet ik niet. Er is niets wat bestendig is. Ik kan mij niets nuttelozers of vruchtelozers voorstellen dan het bestendige. Iets wat voor altijd is. Daar kan ik niets mee beginnen. Rots in de grond zijn voor altijd, die berg die je daar ziet, maar... Als ik denk aan eeuwigdurende dingen, dan krijg ik in mijn hele lijf zo'n pijn dat ik het niet meer uithoud. Als ik denk aan Jasper, of aan Jalte, of aan Germond, of aan Siegmund, of aan Orolf, of aan Tjalve, of... Hey, alles komt zoals het komt, alles gaat zoals het gaat. Ik stribbel nooit tegen. Verzet bieden, dat is als pissen in een bosbrand. Alles gaat zoals het gaat. Pas maar op, want je wordt nog ik had Cecilia! En toen kwam er een huidenkoper langs. En toen hij verdween, nam hij Cecilia met zich mee. Zo simpel is dat. Namelijk altijd wel een huidenkoper langs of iets wat daarop lijkt. Heb jij jezelf voor haar laten betalen? Dat weet ik niet meer. Maar als het zo is, kan het nooit veel geweest zijn. Ja, vrouw zal ik niet worden. Eén keer is me meer dan genoeg. Als ik bij je zou wonen, dan zou ik je kunnen beschermen. Mijn vader kon me niet eens beschermen. Het kind is geboren.